We komen met deze dames van de Wouwelnazen. Lekker hatsen flatsen. Oh my god, wat? Ik ben heel benauwd. Och, dan komen er steeds meer binnen en nog steeds meer binnen. En deze dames haalden zelfs in heel de presentatieprijs. Dus we zijn weer heel wat verwacht. De Wouwelnazen met Hatse Flatse. Onze tijd gekomen en daar geven we mijn weg. Werden ons daar nu een bruggen, zoeken dan nog naar de schoen. Want aldag lopen, aldag springen, ja dat moeten die toch doen. Allemaal! Hatsen, flatsen, lekker jansen, ja. Stop.